Het was drukker en drukker hier van de middag in Haas. En wat wil ik, want het was weer prima. Hier van de morgen is nog een paar pittige buien die van de middag staan gewoon de provincie uitzetten. En het weer een bui met hagel, met tonger en flink wat wetter, soms ik windstjerten. En toen kwam die droge periode met de zinnen erbij. En dan is het in één keer weer nog kwaad. Dan rint die temperatuur ik in één keer op. En zeker in zo'n stad als hier in Haas. Wel de visserijdagen, ze troffen het van de middag nog wel. Joen en vannacht, dan wordt het stadig gewoon aan. Oors. We krijgen stadig gewoon meer en meer buien. Stadig gewoon ik, maar de kans op tonger, maar de kans op hagel en misschien ik nog wel windstjerten. De temperaturen vannacht sommigen bij het zien of halve graden hinnen, op de eiland 1 of 2 graden hoger. En de wind nog altijd komend uit het zuidwesten en het westen. Nou, ik denk west-noordwest stadig gewoon. En die zal matig gewoon vrij krachtig wezen in het kust en waar het gebied krachtig treft hier van 6. Dus dan wordt het oorwaar. En morgen, het wordt mindere dagen zoet. We gaan morgen een buiig waartype, maar toch rinnend bewolking. In de middag misschien is even wat zinnen, maar in de joentijd, ik alweer een toenemende buienactiviteit. Ik ga door de kans op tonger, ik ga door de kans op hagel. En u dan toch ja, in die middag even wat zinnen. De temperaturen sommigen bij de 16 graden in. Ik denk dat het saai bloed. De wind west-noordwest en die is krachtig in het kustgebied, krijgt 5 om 6. Als we vooruit joggen, dan komt de staar gewoon beter waar aan. Man je nog wel een enkele bui of een buiken, maar tijdens en maanden beginnen de temperaturen staan gewoon omheen, richting 18 of 19 graden. En beginnen nooit simmer in. Daarna gaan we op naar de 20 of 21 graden. En droeg waar, maar flink wat zinnen. We maken manje, maar weer even in het waarsjen.